Goedemorgen. Wij gaan van start met IBOP op vrijdag 28 maart. En we beginnen met nummer 1. En dat is Ina SG. En met Jelmer Chardon. Jelmer, als je zover bent, mag je starten. Succes!
We hebben gekeken naar Ina SG met Jelmer Chardon. Een paard wat wel voldoende houding maakt. Maar in de stap zien we toch een kort-lang stap. En dan vooral rechtsachter wat hij vaak in de wendingen korter stapt. Daardoor mist ook wat ruimte. De draf is heel vlijtig. Achterbeen mag wel actiever ondertreden. We hebben nog wat moeite met schakelen, zo in het verruimen. Zien we dat hij weinig weg wil. De galopade is daarentegen wel weer mooi, maakt een goede sprong, een opwaartse sprong. Springt de berg op en galoppeert ook vrij makkelijk aan. En daarentegen is dat echt wel wat er uitspringt. We hebben de volgende cijfers gegeven. De stap een 5,5, de draf een 6,5, de galop een 7,5, houding en balans een 7, souplesse een 7, schakelen 6,5, impuls een 7 en een totale score van 73,5. Dan gaan we door met Messi C van de Weidewormen met Henk Hammers. Henk, als je dadelijk zover bent, veel succes.
We hebben gekeken naar nummer 2, Messi C van de Beide Wormen met Henk Hammers. Een paard met een mooie takmatige stap en een ruimte. De draf die zou meer bergop mogen blijven, mag wat actiever en zou wat meer afdruk mogen tonen. In het schakelen toonde ze ook wat taktfouten. En ze blijft eigenlijk in de draf en ook in de galopade net te diep lopen. We zouden willen dat neusje er eigenlijk ietsje meer uit, iets meer van de hand af. Dat zagen we ook in die galop. Ja, want het paard heeft wel veel balans, een sprong. En dan zouden we zeggen van hij zou meer uit de schoft mogen, maar hij komt net iets te rond eigenlijk. Hè? Dus hij moet meer van hand, zowel links als rechts en in de draf en galop. Maar we zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 7,5, de draf een 7, galop een 7, houding en balans een 7, souplesse 7, schakelen 6,5, impuls 6,5, een totale score van 77. Dan zagen we net Age Okkema in de baan. En die zou komen met Rijn van Gallinga Staten. We wachten even tot Age weer terugkomt.
We hebben gekeken naar nummer 3, Rijn van Gallenga Staten, met Age Okkema. De stappen, ja, het eerste gedeelte was hij heel gespannen en ja, zagen we ook wat kort-lange stap, treedt hij weinig door. We zagen echt dat je daar moeite voor deed om het later te verbeteren en die verbetering zagen we ook wel. We hebben na die tijd ook nog wel gekeken. Ja, hij heeft er nog wel wat moeite mee om zich te ontspannen en dan werd hij in ieder geval wel gewoon taktmatig. De draf was een vlijtige draf, actief achterbeen en de verademingen pakt hij het ook heel goed op van achteruit en dan blijft hij ook mooi de berg op. De galopade had hij nog wat snelheid nodig, en vooral in het eerste deel mag hij nog meer sprong de berg opmaken en ook wat balans. We zien ook wel met het aanspringen had hij nog wel wat moeite, zowel links als rechtsom. En hij zou daarin nog wat meer lichaamsgebruik mogen tonen. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stappen 6, de draf een 7,5, galop een 6,5, houding en balans een 7, de souplesse 7, schakelen 7, impulsen 7, een totale score van 75. Dan gaan we verder met nummer 4, Riekes van de Wolware met Siberen Minkema. Siberen, als je zover bent, mag je starten.
We hebben gekeken naar nummer 4, Riekes van der Wolwaren met Sibre Minkema. Een paard met een goede, vlijtige, taktmatige stap, waarin veel ruimte is, een goed lichaamsgebruik. De draf is correct, functioneel, maar we missen echt het stukje dragen, het stukje meer lichaamsgebruik. Een beetje meer dat hij tot dragen komt. En in een galopade maakt het paard wel een goede sprong, maar zou het nog meer opwaarts mogen springen. En meer balans mogen tonen in de opwaartse sprong. Dus we hebben de volgende cijfers gegeven. Voor de stap een 8, de draf een 7, galop een 7, houding en balans een 6,5. De souplesse een 7, het schakelen een 6, impuls een 7 en de totale score van 77. Dan gaan we door met nummer 5, Rio SA met Udo de Haan. Udo, als je zover bent, mag je starten.
We hebben gekeken naar nummer 5, naar Rio SA van Udo de Haan. Een paard wat in de stap, sowieso een paard met veel houding, veel souplesse, veel lossigheid en ook heel veel balans voor zo'n jong paard. De stap is stapmatig, maar mist nog wel wat ruimte. Ze wil nog eigenlijk een beetje wat gehaast gaan. De draf, ja, het paard beweegt heel goed van achteruit, neemt goed het gewicht op, brengt het voorbeen mooi weg vanuit de schouder. De galopade, veel balans, rolt ook makkelijk in de overgangen, veel sprong en lossigheid. Het achterbeen blijft ook mooi onderdoor treden. De stap een 6,5, de draf een 8, galop een 8,5, houding en balans een 8, souplesse 8, schakelen 7, impuls een 8, een totale score van 85. Dan gaan we zo kijken naar nummer 6, Yildo van het Fieldhuis met Jelmer Chardon.
We hebben gekeken naar nummer 6, Hildau van het Fieltjes met Jelmer Chardon. Het paard wat in de stap in het eerste deel wat gehaast was, wel taktmatig. Het later bleef ze nog wat gehaast en ze mist daarin wat ruimte, zou ze wat mooier uit de schouder mogen komen ook. De draf, vooral in het begin, blijft hij wat zoekerig naar ritme en balans. Ze mist daarin de gedragenheid en wat kracht. Ze doet nog een beetje jeugdig aan eigenlijk voor de 6 jaar. Of ja, ze moet nog 6 worden, maar... Dus we zagen op een gegeven moment wel, toen je probeerde te verruimen, dat ze wel een beetje meer tot de dragen kwam. Maar ze verloor dat dan weer naar de hoek. In de galop rechts blijft ze wat te strak, zou meer opwaarts mogen bewegen. Linker galop daarentegen had ze wel meer sprong en bewoog ze wel weer meer opwaarts. Die was duidelijk beter. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stappen 6,5, de draffer 6,5, galoppen 6,5, houding en balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6, impulsen 7, totale score van 71,5. Dan gaan we nu kijken naar nummer 7, Sterren van de Vosjes met Henk Hammers. Henk, als je zover bent, mag je starten.
Hebben gekeken naar nummer 7, Sterren van de Vosjes met Henk Hammers. Paard dat in de stap nog wat zoekerig is, nog wat gehaast. Ze was eigenlijk de gehele proef een beetje gespannen. We zagen dat ze heel kijkerig was en daardoor zich een beetje afsloot, hadden we het idee. Ook moeite had nog wel met de buiging. Maar in het eerste deel van de stap was ze heel erg gehaast. Het werd iets beter, maar ze blijft wat te weinig door het lichaam heen stappen. De draf, ja, ze drijft wel heel mooi opwaarts, goed achterbeengebruik, maar ook daarin nog wel wat gespannen. Ook in de verruimingen trouwens wel een mooi voorbeengebruik. De galoppaden, vooral rechtsom, ja, was ze heel gespannen, heel kijkerig. Had je moeite om eigenlijk de juiste stelling en buiging te vinden in de volte. Dan mag ze wel wat meer balans tonen. De linkergalop had ze nog wat snelheid nodig. Maar wel meer sprong, linksom dan rechtsom. Dus ja, het was gewoon jammer dat ze wat kijkerig was. De stap een 6,5, de draf een 7,5, galop een 6,5, houding en balans een 6, souplesse 6, schakelen 7, impuls een 7, een totale score van 73. Dan hebben we nu een kleine pauze, geloof ik. En gaan we rond, ik ga even kijken, ja, 10 uur, komen we bij u terug met de rijproeven. Tot straks.
En we gaan weer door met de rijproeven. In de baan is nummer 8 Yildau met Barbara Borren. Barbara, als je zover bent, mag je starten.
We hebben gekeken naar nummer 8, Yieldau met Barbara Born. Ja, hij werd een beetje gespannen naar ons idee. Daardoor bleef hij de gehele proef net even iets te kort in de hals. Het neusje mocht er wat meer uit, wat meer losgelatenheid in de hele bovenlijn, wat we eigenlijk in alle 3 de gangen terugzagen. De stap was wat kwetsbaar, mist daarin wat ruimte, wat meer rek, wat lichaamsgebruik. De draf, ze maakt wel veel houding aan de voorkant, een mooi voorbeengebruik, maar het achterbeen mist net even dat stukje buiging en de kracht. En dan zien we dat ze in de verruimingen dat hij dan te stuwend gaat worden. Ze mag meer het gewicht opnemen op het achterbeen. De galopade is dan correct, maar ook daarin meer losgelatenheid en ook te veel, te kort in de hals. En linksom zagen we wel dat ze wat beter bleef, maar daarin moest je er ook wel weer te veel bij houden, waardoor ze dan weer net dat stukje losgelatenheid in die bovenlijn misten. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 6, de draf een 6,5, galop een 6,5, houding en balans 6,5, souplesse 6, schakelen 6, impulsen 7, totale score van 70. Dan gaan we verder met nummer 9. Vrouwtje van stal Zwarte Frieske met Lisa Minkema. Lisa, als je zover bent, mag je starten.
We zagen dat we Lisa met vrouwtje even bij ons hadden geroepen. Omdat we toch een onregelmatigheid hebben geconstateerd. En we hebben geadviseerd om de verrichting te stoppen. Dan gaan we rustig wachten. Oh, Benny komt er waarschijnlijk al aan. Maar dan gaan we zo verder met nummer 10, Jodokus Hof. Met Benny van Es. Dus als Benny er klaar voor is, dan wensen we je veel succes. Halve grote volte stap vooruit.
tussen X aan links aanspringen. G1B, grote volte. G1B, grote volte. Tussen E en B verruimen. Tussen E en B verruimen. MC draf. MC draf. EBE, grote volte halstrekker. EBE, grote volte halstrekker. Tussen E en K teugels op maat. Tussen E en K teugels op maat. Tussen K aan arbeidstap. K aan arbeidstap. FX wenden. Tussen X en V alles houden drukken. Tussen X en V alles houden drukken. Nou, we hebben gekeken naar nummer 10, naar Judocus Hof met Benny van S. Ja, Benny, heel fijn voorgesteld. Super fijn om naar te kijken. De stap, die is wel takmatig, maar zou nog wat meer losgelatenheid mogen tonen in de bovenlijn. De draf, ja, paard heeft heel veel ritme, veel swing, mooi opwaarts en veel houding. In de galopade, ook daarin zien we superveel balans in de galop. Makkelijk kunnen schakelen, ook weer veel sprong en opwaarts. Zou misschien nog iets meer mogen buigen vanuit het spronggewricht en in de verruimingen dan nog het gewicht wat meer op mogen nemen om wat meer bodem te maken. Dat zijn de enige puntjes die we hebben geconstateerd. En met de stap geven we een 6,5, de draf een 8,5, galop een 8,5, houding en balans een 9, souplesse een 8, schakelen een 8,5, impuls een 9, een totale score van 90,5. Dan gaan we nu verder met nummer 11, Jeske T. van de Popelanen met Kenna Bakker. Kenna, als je zover bent, dan mag je zo starten.
We hebben gekeken naar nummer 11, Jeske van het Boppelane met Kenna Bakker. De stap, veel ruimte, mooi ook uit de schouder stappen. De draf, ja, ze wordt nog wat gehaast in de bewegingsafloop, maar wel correct in het achterbeengebruik. Nog wel wat moeite met verruimingen en dan voornamelijk ook de afdruk. De galoppade, ze heeft wel voldoende sprong, maar ze zou nog wat mooier opwaarts mogen blijven galopperen. Wat meer front mogen maken. We hebben de volgende cijfers gegeven. De stap een 7,5, de draf een 7, de galop een 6,5, houding en balans een 7, souplesse 7, schakelen 6,5, impulsen 7,5, een totale score van 77. Dan gaan we door met nummer 13, Mare van het Mietwij, met Helene de Haas. Helene, als je zover bent, mag je starten. Succes!
We hebben gekeken naar Mare van de Mietwei met Helene Haas. Nou, een paard dat een mooi voorkomen heeft in de stap, takmatig, maakt ook wel ruimte, zou nog wat meer lichaamsgebruik mogen tonen. In de draf heeft ze heel veel afdruk, heel mooi constant in het ritme, veel houding en activiteit. De galopade, ja, die is correct, maar mist nog wat gedragenheid. En ze heeft ook echt nog wel wat snelheid nodig om daarin dan de balans te vinden. Dus ja, daar zouden we wel willen zien dat ze meer het gewicht op gaat nemen. De volgende cijfers, de stap een 7, de draf een 8, galoppen 6,5, houding en balans een 7, souplesse 7, schakelen 7, impulsen 7,5, een totale score van 78,5. Dan gaan we nu verder met nummer 15, Minne van de Wijzend met Sabine van der Loenhorst. Sabine, als je zover bent, mag je starten.
We hebben gekeken naar nummer 15, Midden van de Wijzend, met Sabine van der Loenhorst. Sabine, je had echt wel een beetje je handen vol, hadden wij het idee. Ze was nog erg gespannen. Dat zat er ook een beetje in de weg. Een beetje te veel go-activiteit, waardoor je er wat tegen moest houden en ze wat te kort in de hals werd. De stap was wel taktmatig, maar daarin zoekt ze nog erg naar balans. En meer lichaamsgebruik en ruimte zou ze daarin mogen tonen. De draf, ja, ze bleef wat te strak in de bovenlijn. Ze mist gewoon het stukje losgelatenheid. In de galopade zagen we dat ook terug. En dan zou ze mooier mogen rollen in de galop. Ze heeft wel een mooi voorbeengebruik, maar gewoon door de spanning komt het er niet uit. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 6,5, de draf een 7, galop 6,5, houding en balans een 6,5, souplesse een 6, schakelen 6,5, impulsen 6,5, een totale score van 72. Dan gaan we verder met nummer 16. Een Mintje van Wettergezicht met de Tanné Visser. Tanné, als je zover bent, mag je starten.
We hebben gekeken naar nummer 16, Mintje van Wetterzicht met Tane Visser. Een paard dat veel houding maakt. Ja, dat is een mooi, kolossaal paard. De stap is takmatig en maakt ze veel ruimte. De draf en de galop, ja, die mist nog losgelatenheid. In de draf mag ze echt het gewicht meer opnemen en meer vanuit de schouder wegkomen. In de verruimingen zien we ook dat ze meer versnelt dan dat ze de ruimte maakt. Dus dat ze te weinig tot dragen komt. En dat zien we ook terug in de galopade. Daar heeft ze een wat snelle bewegingsafloop. En zou ze meer sprong en ruimte mogen maken. Nu nog veel snelheid nodig om de balans te houden. We zijn tot de volgende punten gekomen. De stap een 7, de draf een 6,5, de galop een 6, houding en balans een 6,5, souplesse een 6, schakel een 6, impuls een 7 en totale score van 71. Dan gaan we verder met nummer 17. En met Christina Dijkstra. Ja, en die naam. Ja, ik zag jou al lachen. Ik denk, ik ga er wat moois van maken. Ik denk Moira Vigone Amberne. Dan heb ik er iets heel moois van gemaakt. Maar zoek hem op. En we gaan naar je kijken. Veel succes.
stap en tussen E en K overgang arbeidsdrag. En dan AX aansluiten volgens het opgevolgd tussen X en A arbeidsblok links aanspringen. We hebben gekeken naar nummer 17, Moira, Vigone Dalmerne, met Christina Dijkstra. Ja, een sympathiek paard om te zien wat echt het best doet, maar ja, we hebben toch een beetje het idee dat de dracht er wel een beetje in de weg zit. En dat zagen we ook vooral wel terug in de galopade. Ze heeft het echt moeite om in die galop het vol te houden, om sprong te maken. De stap, ze heeft wel de ruimte, maar nog soms ja, wat zoekerig naar de balans. De draf, de verruimingen, ja, heeft ze toch weer te veel snelheid nodig. En ze mist daarin wat de gedragenheid. Dan wordt ze te snel, te vlug in de bewegingsafloop. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stappen 6,5, de draffen 6,5, galoppen 6, houding en balans 6,5, souplesse 6, schakelen 6, impulsen 6,5, totale score van 69,5. Dan gaan we verder met nummer 18, Oorlog van Over den Graaf met Jana Kes. Jana, als je zover bent, mag je starten.
We hebben gekeken naar nummer 18, Janna Kes. Met Oloop van Over den Graaf. Nou Janna, je had wel je handen vol. Hij was heel erg gespannen en erg afgeleid ook door zijn omgeving, zeg maar. Dat zagen we toch in alle 3 de gangen weer terug. De stap is taktmatig en voldoende ruimte. De draf is actief, vinden we actief achterbeen gebruiken en het afdruk. Maar mag wel meer tot dragen komen en ja, wat meer losgelatenheid tonen. Je ziet wel dat hij in de verruimingen, hij gaat, maar hij drukt helemaal zijn rug weg, hij drukt zich op en loopt heel groot. Maar mag meer losgelatenheid laten zien. En springt voldoende opwaarts in de galopade, blijft erg strak in de bovenlijn en heeft voldoende techniek. Het komt alleen nog even niet tot zijn recht door de spanning en dat hij zo is afgeleid eigenlijk. De stap een 6,5, de draf een 7, de galop een 7, houding en balans een 6,5, souplesse een 6, schakelen 6,5, impulsen 6,5, een totaal van 73 punten. Dan gaan we kijken naar nummer 19, Ritsje van de Vielhoeken met Mara Gerritsma. Mara, als je zover bent, dan mag je starten. Succes!
hebben gekeken naar de laatste combinatie voor vandaag. Nummer 19, Ritsje van de Vilhoeken met Mara Gerritsma. Sympathiek voorgesteld, Mara, want ondanks dat ze was toch nog wel een beetje gespannen. Je had nog wel een beetje je handen vol af en toe. Er waren stukjes weer mooi ontspannen. En dan vond ze het toch nog wel een beetje spannend hier in deze omgeving. Maar ondanks dat de stap heel takmatig, achterbeen verdrijft heel goed het voorbeen, maakt veel ruimte ook in de stap. De draf heeft wel swing en ritme. Er zou wat meer afdruk mogen en je ziet ook dat ze in de verruimingen dan wat meer nog de ruimte mag maken. In de galopade, dan mag ze wel wat meer wat los leren laten in de bovenlijn, wat meer sprong. Ze heeft nu nog wat meer snelheid nodig om een sprong te maken en balans te houden. Dus dat is nog een aandachtspuntje. Maar de stap een 8, de draf een 7, galop een 6, houding en balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls een 7, een totale score van 75 punten. Nou, dit was de laatste combinatie voor vandaag. Iedereen bedankt voor de deelname en tot de volgende keer.